Oké, hallo jullie. Kom samen met mijn squishy erin van Amai. Ik denk ook al mijn squishies. Ik weet niet. Ik hou dan veel takken aan. Je ziet net wat gepoept, maar ik ga niet weer terugkloppen. Zo ja. Oké, ik heb daar dit eigenlijk 14 maanden. Jullie weten die 14 is gepopt. Kijk, kom ik start op strong met de cube. En niet de cube. Oké, gaan we ook zien wat ik krijg zien. Lekker. En ik ben een padstalletje, maar ik denk dat het is van China verkrijgen. Globals ook een padstalletje. Oké. Hierin is dat gemaakt. Dus kom maar zo bij hier niet. Ja. Oké. Dumplings. Of mochi dumplings. Bij een garage. Hier zo. Maar hier is 3. Er is nog een zakken. Nog een zaak. Oké, cornstarch. Ik heb dan bij Pick n Pay gekregen. Zit dat bij Pick n Pay ook in krijgen. Welke video? Ik weet zo was het zo aan een kleur. Oké, die had ik ook bij Pick n Pay gekregen, maar die was niet goed, niet. Dus die was dus skin goed, hoor, weet je. Maar en als ik raffeltjes, kleine kakers. Maar die not my favorite. Oké, hier is sugar bij Pick n Pay. Maar nee. Hij is niet lekker. Ik denk dat het melk niet. Ja. Wat ook al hierin is. Wat ook weer benauwd is. In de grond. Oké. En dan een boter. Ook bij garage. Is bij garage. Ja, hier heb ik niet twee voor blij. Dus dan. Bye guys.